Het is nu tijd voor Pep de auto. Toet de boot. En Vroep Vroep de helikopter. In een van hun vrolijke avonturen. Lekker band. Het is een warme, zonnige dag in Lenteland. Goedemorgen, vlinder. Goedemorgen, bloemen. Kijk uit, Lolly, roept meneer Schaap. Vroep Vroep heeft iets spannends te vertellen. Pep, er is een nieuw veulentje op de boerderij. Een nieuw veulen? Wat is dat? Vraagt Pep. Een veulen is een baby van een paard. Jippie, een nieuwe vriend. Wie er het eerste is... gilt Pep. Wat is er, Pep? Vraagt Vroep Vroep. Wat is dat voor geluid? Oh nee, roept Vroep Vroep. Je hebt een lekke band, Pep. Pep is heel teleurgesteld. Nu kan ik niet naar het nieuwe veulen toe, huilt Pep. Ik zoek wel een nieuwe band voor je, roept Vroep Vroep. Vroep Vroep komt je redden. Nee. Wat zie ik daar? Een nieuwe band voor Pep. Mami zegt dat je altijd moet uitkijken waar je naartoe gaat, Pep. Blaat Lolly het lammetje. Je moet altijd uitkijken waar je rijdt, zegt mevrouw Schaap. Een nieuwe band voor Pep, roept Vroep Vroep. Hij is te groot, blaat Lolly het lammetje. Ja, zegt Vroep Vroep. Ik ga wel een kleinere band zoeken. Maar Vroep Vroep, deze band is te klein voor me. Als ik Vroep Vroep was, zou ik Pep's oude band meenemen voor de maat. Wat een goed idee, zegt Pep. Hallo, Vroep Vroep, roept Toet de boot. Wat ga je doen? Hallo Toet, Pep heeft een lekke band en ik kan geen nieuwe in dezelfde maat vinden, zegt Vroep Vroep. Nou, lacht Toet, waarom ga je niet naar de garage? Daar hebben ze allerlei soorten banden. De garage, natuurlijk. Er is een garage bij het vliegveld. Slimme Vroep Vroep. Precies goed. Bedankt voor de nieuwe band, Vroep Vroep. Hallo, wie is dit? Hallo vriendje, heb je zin om te spelen? Vroep Vroep wist dat hij nog één ding moest doen. Vroep Vroep was een echte redder vandaag. Veel plezier allemaal. Tot ziens, Pep. Tot ziens, Toet. Dag, Vroep Vroep. Tot de volgende keer.